Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We zitten in een nieuw jasje. Dat betekent dat we behalve het belangrijkste nieuws ook wat meer ruimte hebben voor interviews. Vandaag hebben we onder meer aandacht voor het feit dat heel veel ouders op Curaçao veel druk ervaren vanwege de schoolactiviteiten van hun kinderen. Dat komt u wellicht bekend voor. Voordat het zover is, gaan we eerst beginnen met het belangrijkste nieuws op Curaçao. Blijf zitten en u krijgt het belangrijkste nieuws. Verkeersslachtoffer op de Schottegatweg. Vanochtend heeft een vrouw het leven verloren bij een ongeluk op de Schottegatweg. Het gaat om de 55-jarige Ratna Agar, zo heeft de politie laten weten. Uit eerste onderzoek blijkt dat de vrouw de macht over het stuur verloor, toen tegen een muur aanreed en daarbij kwam te overlijden. Het is opvallend dat vorig jaar op bijna precies dezelfde plek 2 mensen het leven hebben verloren bij een auto-ongeluk, waarbij een auto die te hard reed 2 mensen aanreed. Staking bij Dame Ship Repair. De werknemers van Dame Ship Repair zijn vandaag wel naar het werk gegaan, maar ze werken niet. Dit uit onvrede over het feit dat de directeur belofte heeft gedaan over de betaling van het salaris, maar dat salaris is nog niet gestort. Volgens vakbond PWFC is dat reden dat de werknemers buiten de poorten van Dame Ship Repair blijven en dat pas weer aan het werk gaan als ze hun geld krijgen. Ontruiming was onrechtmatig. Nu blijkt, heeft de rechter uitspraak gedaan over een ontruiming die plaatsvond in februari 2020. De rechter zegt dat het land onrechtmatig gehandeld heeft. En dat betekent dat het land meer dan 30.000 gulden moet betalen aan de beheersmaatschappij van dit studentencomplex. In februari 2020 werden alle mensen uit het huis geplaatst, omdat er volgens de overheid geen vestigingsvergunning was en ook niet werd voldaan aan de brandveiligheid. De maatschappij die de studentenflat beheert had 244.000 gulden gevraagd en heeft nu iets meer dan 30.000 gekregen. Pisas biedt excuses aan. We hadden gisteren bij Extra Journaal al aandacht over de opmerkelijke uitlatingen van Junior Carolina, parlementariër voor de MFK. Hij stelde voor om de cocaïne die in beslag was genomen op Curaçao te verkopen aan Nederland. Pik Pisas heeft laten weten dat deze uitspraken niet in lijn met de partij zijn. Hij biedt zijn excuses daarvoor aan en zegt ook dat de partij op elke manier afkeurt dat mensen de wetten proberen te overtreden. Strenge controle kustwacht. De kustwacht gaat strenger controleren op de zee. Dat is gisteren bekendgemaakt. Dat betekent onder meer dat er meer controlepatrouilles zullen worden uitgevoerd. Die zijn met name gericht op illegale chartering van vaartuigen, gevaarlijk vaargedrag van SIDO's en andere overtredingen van vaartuigen op zee. CPA bereidt de opening van de grenzen voor. Curaçao Ports Authority is druk bezig met het feit dat op 3 april de maritieme grenzen met Venezuela opengaan. Er is veel werk te verrichten om ervoor te zorgen dat onder meer de barkjes met fruit en groenten van Venezuela weer aan kunnen meren op Curaçao. Maar volgens CPA wordt er hard gewerkt, onder meer over de lichtplaatsen, overleg met havenautoriteiten. Alles moet klaar zijn voor 3 april. En dan de wedstrijd tussen Curaçao en Argentinië. De wereldkampioen en Curaçao komt op bezoek. De komst van Curaçaose spelers is niet onopgemerkt gebleven op Curaçao of in Argentinië. Zoals u ziet op deze foto's zijn veel mensen komen kijken naar de spelers van Curaçao. Het is een oefenwedstrijd en deze vindt plaats in het Argentijnse Córdoba. Een paar dagen geleden speelde Argentinië voor het eerst sinds het behalen van de wereldkampioenschappen. Dat was een wedstrijd die door 80.000 mensen in Buenos Aires werd ontvangen. Bij het duel tegen Panama was Argentinië te sterk en werd nogmaals duidelijk hoe blij de Argentijnen zijn met het wereldkampioenschap. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de advertentie en daarna is er ruimte voor meer interviews.
Subway su meal of the day tapek. Todo dia boti 6 in sub diferente. Com cookie e koi bebê de 16 ons para 4,75. Você está em meal of the day de Intersimang? Check nos Facebook page of website subway.cv. Odette van Brummen-Girigori heeft onderzoek gedaan naar de druk die ouders ervaren van alle werkzaamheden die ze moeten verrichten omdat hun kinderen op school zitten. Dat klinkt misschien gek, maar veel ouders kunnen zich daar heel goed in vinden. Helpen, hun kinderen helpen, begeleiden en dergelijke kost veel tijd, maar hoeveel tijd? Odette van Brummen-Girigori heeft hier onderzoek naar gedaan en vorige week is het rapport van dit onderzoek aan minister van Onderwijs Van Heydoorn overhandigd. Het onderzoek is gedaan door Odette van Brummen-Girigori, die daarmee de Universiteit van Curaçao vertegenwoordigt en de Foundation Fair Educational Chance. En er is samengewerkt met de Rijksuniversiteit Groningen. We vroegen aan Odette van Brummen-Girigori hoe het ging, de overhandiging van het rapport aan de minister van Onderwijs. De minister was heel erg open en hartelijk, heeft ons heel goed ontvangen en heeft het ook ten harte genomen. Dus nu heeft hij besloten dat hij het onderzoek gaat delen met het parlement van Curaçao. En het parlement van Curaçao moet natuurlijk ook ruimte hebben om zich te buigen over de resultaten. En als het zover is, dan komen wij ook naar buiten met de exacte cijfers. Maar ik kan nu al vertellen dat de resultaten zijn best wel zorgwekkend, omdat ouders best wel veel tijd kwijt zijn aan het begeleiden van hun kinderen na schooltijd. Je kunt je voorstellen, sommige ouders zijn ook nog aan het werk. Dus na werktijd zijn ze nog steeds bezig met hun kinderen. Dus kinderen maken gewoon hele lange dagen na schooltijd. Maken ze gewoon hele lange dagen om door het hele stof te kunnen en om te kunnen presteren op school. Nu is het wel zo van ouders worden voor het blok gezet. Dus of je moet je kind bijstaan of je kind blijft zitten. En je kan je ook voorstellen dat er ook een groep is tussen ons allemaal die gewoon niet de kennis hebben, niet de tijd hebben om hun kinderen te ondersteunen. En deze kinderen die hebben gewoon geen eerlijke kans op onderwijs. Dus die dreigen ook sneller uit het onderwijssysteem te vallen met alle gevolgen van dien. Of ze hebben geen geld om bijles te betalen. Klopt. En zelfs als er bijles wordt betaald is gebleken uit het onderzoek, ik kan niet exact aangeven nu nog, maar er is gebleken dat ook alle betaalde ouders huiswerkbegeleiding zijn ze nog steeds gemiddeld best wel veel tijd kwijt om de rest van de werkzaamheden vanuit school af te ronden. Nou. Dat veel ouders de belasting van hun schoolgaande kinderen als zwaar ervaren, niet hun kind zelf, maar alle werkzaamheden die ze voor school moeten verrichten om hun kind te helpen, dat was al langer bekend. We vroegen aan Odette van Brummen-Girigori hoe de ouders dan ook reageerden op het feit dat er nu daadwerkelijk onderzoek naar wordt gedaan. Teruggaan tijdens het onderzoek waren ouders blij dat er naar hen werd gevraagd hoe groot de belasting was? Ja, ouders waren blij, opgelucht. Die zeiden van eindelijk iemand die naar vraagt. Dus ik heb heel veel medewerking gekregen. Ik heb eigenlijk zelf rond de 1500 ouders hebben meegedaan. Maar we hebben uiteindelijk toch wel gekozen om het te splitsen tussen funderend en voortgezet onderwijs. Dus de sample nu is 1150 van funderend onderwijs. Maar de ouders herkennen zich erin. Ik heb heel veel telefoontjes, mails, app gekregen van ouders die natuurlijk zeggen van oh ja, eindelijk komt het naar boven. Of wordt er aandacht aan besteed dat dit gewoon voor de ouders gewoon eigenlijk een hel is. En als moeder zelf dacht u, ik ben niet de enige. Ja, ik ben niet de enige, dus ik voelde me wel gesteund in die zin dat ik dacht van god, dus het ligt niet aan mij. En dat is het gevoel wat wij allemaal hebben. Hè. De ouders hebben meegedaan, die begrijpen nu van wij zijn niet alleen en dit is niet normaal dat het op deze wijze gebeurt. Toerismeorganisatie Kasha houdt aanstaande maandag een speciale markt voor haar leden. Kasha vertegenwoordigt onder meer de eigenaren van boutique-hotels, duikscholen, autoverhuurbedrijven. Die komen aanstaande maandag bij elkaar om elkaar beter te leren kennen, maar ook de krachten te bundelen van deze sector van de toeristische markt. We spraken met de woordvoerder van Kasha, Saskia Oost, over deze speciale markt voor de Kasha-leden. De Kasha-markt is een markt die wij organiseren voor samenwerkingen tussen de leden. De leden hebben allemaal een bedrijf waar KVK-nummer hebben, KRIP-nummer. Dus je weet dat je ergens terechtkomt waar je goed zit als toerist. En het is ook goed voor de economie van Curaçao, omdat wij allemaal belasting betalen. De samenwerking die wij organiseren tussen de leden zorgt er dus voor dat er een groot
aanbod komt tussen activiteiten, taxis, autoverhuurbedrijven, accommodaties, tours. Alles wat je duikscholen, alles wat je kan bedenken met toeristen. Deze markt is voor de leden echt. Dus alleen voor de Kasha-leden. Ja. En later, als deze markt een succes is, willen wij een grote markt organiseren voor toeristen. Voor mensen die een kijkje willen nemen wat Kasha is. Kennen de leden elkaar eigenlijk? Niet echt. En daarom organiseren we dit. Want we hebben wel een website waar ze allemaal op staan. Maar ja, een samenwerking kan toch beter als je elkaar in het echt ziet. Maar is het dan de bedoeling om samen te klagen over wat er allemaal niet goed is? Of om juist om meer samen te werken? Het is juist om meer samen te werken. Om flyers te hebben van elkaar. Om commissies aan te gaan met elkaar. Om te kunnen zeggen tegen je gast, kijk, ik werk samen met hun. Ik ken hun. Je bent bij hun in veilige handen. Daar gaat het. De beelden die u net zag, die zijn gemaakt bij Landhuis Bonavista. Dat is ook een van de Kasha-leden. En daar vindt aanstaande maandag de speciale markt voor de Kasha-leden plaats. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u op de hoogte gebracht van de laatste nieuwswaardige ontwikkelingen op Curaçao en doen dat morgen weer. Fijn dat u heeft gekeken. Tot morgen en alvast een hele fijne dag verder.